Stel je voor, het is het jaar 2050. Een toekomst waarin we biodiversiteit waarderen en beschermen. Het voorziet ons van voedsel, schone lucht en water en houdt ons gezond. Biodiversiteit is de verscheidenheid aan leven op aarde, waaronder planten, dieren en micro-organismen. Deze toekomst is de uitkomst van een gezamenlijke visie van landen met als doel het biodiversiteitsverlies te stoppen. Een aantal decennia geleden zag de toekomst er heel anders uit. Sinds de industriële revolutie nam de biodiversiteit wereldwijd af. In 2015 werd duidelijk dat er in de 40 jaar daarvoor 4,6 miljoen vierkante kilometer natuur was ontgonnen. Een gebied zo groot als Europa. De oorzaak hiervan lag bij ons. Akkerbouw en veeteelt kwamen in de plaats van natuurlijke gebieden. 1/3 van al het geproduceerde voedsel ging verloren. 90% van de oceanen werd geheel of gedeeltelijk overbevist. We legden meer wegen aan en kapten grote oppervlakten aan bos voor hout en papier. Als dit was doorgegaan, zou in 2050 nog eens 10% van de wereldwijde biodiversiteit zijn verloren. Vooral in gebieden die veel diversiteit in soorten hadden. Opgeteld zou het effect gelijk zijn aan het kappen van een primair bos zo groot als China. Dit zou grote gevolgen hebben gehad voor ons mensen. Verlies van natuurlijke gebieden zou klimaatverandering hebben versneld. En zou tot meer overstromingen en droogte leiden. Minder diversiteit zou onze landbouw gevoeliger hebben gemaakt voor plagen en ziektes. Dus, wat deden we om van koers te veranderen? Duurzaamheidsinitiatieven werden belangrijker. Beschermde gebieden werden uitgebreid en beter beheerd. Overheden en samenlevingen ondergingen grote veranderingen. Zo werden productiestandaarden strenger. Door technologie konden we meer voedsel verbouwen op minder land. We aten minder vlees en zuivel, waardoor er minder land nodig was voor veevoer. En we gooiden minder voedsel weg. Deze veranderingen hielpen om biodiversiteitsverlies te stoppen. Stel je de wereld voor in 2050. Biodiversiteit wordt gewaardeerd en beschermd. Onze toekomst staat niet vast.